dat wij hier mogen zijn. Sommigen van jullie ken ik al wel van de voorgaande keren, of die zie ik hier soms in het dorp. Maar ik heb nu al iemand meegenomen, en dat is Sanne die hiernaast staat. Vandaag on tour, Marcel Balkenstein en Sanne Voet. Sanne, kun je in het kort vertellen wie je bent voor de mensen die jou niet kennen? Ja, ik kom natuurlijk niet uit Hezen, dus daar kan ik me best voorstellen. Ik ben Sanne Voets, ik rij paard, ben Paralympisch Amazone. En Marcel heeft me uitgenodigd om wat te vertellen over mijn gouden medaille van de Paralympische Spelen in Rio 2016. Oké, Marcel, kun je kort vertellen wat jullie doen vandaag met z'n tweeën? Ja, we gaan langs alle basisscholen hier in Hezen. De afgelopen 2 jaar heb ik dat zelf gedaan om natuurlijk te vertellen hoe belangrijk het sport is en wat mij heeft gebracht. Welke dalen ik heb gekend, maar welke pieken ik ook heb gehad. Maar uiteindelijk ook het doel om zoveel mogelijk kinderen mee te laten lopen met JP Balken Event op zaterdag 13 april. Omdat ik het gewoon heel erg mooi vind als er heel veel kinderen in Hezen daaraan deelnemen. Sanne, kun jij kort vertellen hoe belangrijk sport is, vooral voor de jeugd? Ja, voor mij is het in ieder geval, het bepaalt mijn hele leven. Het heeft mij heel veel gegeven. Zeker als het gaat om doelen stellen, om je grenzen te verleggen. Je blijkt vaak in staat tot veel meer dan dat je zelf denkt. Als je een doel stelt en als je daar echt volle bak naartoe kunt gaan werken. Maar ik denk dat dat zeker ook iets is wat ik aan de kinderen mee wil geven vandaag. Buiten natuurlijk dat bewegen en sporten heel erg gezond is. En ook heel erg gezellig kan zijn. De balkenrun is heel belangrijk natuurlijk. We kennen allemaal het verhaal van het overlijden van Jean-Paul. Heeft toen in de Hezer gemeenschap ontzettend veel betekend. En het is nu voor de 7e keer dat de balkenrun wordt georganiseerd. En 7 keer ben ik erbij aanwezig geweest, elke keer als speaker. En ook dit keer ben ik er weer bij. En ik vind het echt gewoon een mooi evenement. Ook voor het goede doel eigenlijk. De Nederlandse Hartstichting krijgt daar de opbrengst van. Ik vind het altijd een zeer waardevol evenement. Zaterdag 13 april organiseren we weer voor de zevende keer het JP Balken Event. In 2012, vlak voor de Olympische Spelen, is mijn broer Jean-Paul helaas komen te overlijden. En het jaar erop hebben wij met een aantal vrienden het JP Balken Event opgezet. Nou, dat is inmiddels uitgegroeid denk ik, tot een begrip in Hezen. En het idee is daar om sportiviteit samen te laten komen met gezelligheid. Iets waar Jean-Paul heel erg voor stond. En daarom nodig ik eigenlijk iedereen uit om op zaterdag 13 april daarbij aanwezig te zijn. En voor de ouders die op vrijdagavond nog niks te doen hebben, die kunnen ook de JP Balken Party mee gaan maken. Want voor het eerst dit jaar vindt dat op vrijdagavond plaats. 3, 2, 1, 2!
Hugo Bruinsma. Zo antwoord ik heel lang. Ja, dat denk ik ook.